What if illness turns your life upside down? What if it is because our body is trying to tell us something? Would you listen? Hij zei als eerste van zo binnen, zo buiten. Hoe je binnenwereld is, dat wordt gereflecteerd in je buitenwereld. En dus hij had gewoon een veel breder perspectief. What if there's a deeper layer behind illness? Als ik kijk naar mijn vooruitgang zonder enige medicijnen, dan is dus eigenlijk de bewustwording van wat eigenlijk mijn ziekte is en waarom mijn darmen dus al jarenlang in die afschuwelijke staat zijn. En nou ja, die darmen gaan ook heel erg over je gevoeligheid. En dat heb ik gewoon uitgezet, want dat deed te veel pijn. Nou ja, en dan langzaam takelt dat lichaam van binnen af. En dan smeer je dat dus weg met westerse oplossingen, waardoor je helemaal niet bij de kern komt. En ik moest gewoon echt heel ziek worden om daar naartoe willen gaan. Omdat het ook pijnlijk is, omdat je ook daarachter komt dat je dus 23 jaar van je leven eigenlijk maar op de waakvlam hebt gestaan. En natuurlijk, ik deed allemaal dingen, maar was ik echt gelukkig? Nu zegt mijn vriend wel eens van, ik zie een twinkeling soms in jouw ogen die ik daarvoor nog nooit bij jou heb gezien. Ja, ik noem het dan. Zo kwam ik op dat pad van bewustzijn, zo noem ik dat dan. Van dat je bewust wordt wat er speelt in jezelf. En als je dus je ziek voelt, dat je gaat kijken, ja, wat ligt daaronder? Nou ja, door dat hele proces door te lopen van, oké, misschien op de oppervlakte, op het fysieke niveau ben ik ziek en heb ik dit en dit en dit. Dat is allemaal heel vervelend. Maar als je een laag dieper kijkt naar, oké, wat gebeurt er op je mentale niveau of op je spirituele niveau of bij je hart, dan werd dat steeds beter eigenlijk. Dat ontsteeg ook die hele fysieke staat heel snel. Van op een gegeven moment echt dacht ik ben gewoon echt heel gelukkig. What if illness is a doorway to growth, to discover ourselves and to let go of the past? Mijn fysiek was niet heel gelukkig, maar ik was wel heel gelukkig. En dat ik die twee los kon koppelen, dat heeft uiteindelijk zoveel gebracht. En dan volgt je fysiek op een gegeven moment vanzelf. Do we have the power to heal all illnesses from within? Voor mij is de wortel van mijn MS-diagnose geweest dat ik werd uitgenodigd door middel van de diagnose om te groeien. Om beter naar mijn verleden te luisteren. Te kijken wat daar nog verwerkt aan moest worden. Om zachter voor mezelf te worden. Om te begrijpen waarom mijn verleden mij zo hard voor mezelf had gemaakt. My own experience with illness and suffering showed me how illness was a logical consequence of how I've been treating myself. By observing my inner state to understand why do I do, think and feel as I do, I became aware how unresolved trauma from the past shaped my thinking, my emotions and how I looked at everything. It kept me in a survival mode, reliving the experience over and over, just with different people, until I was ready to face it, feel it, and heal it. By dissolving the reason of my stress, these unconscious patterns, the energy in my body could flow freely and heal the illness naturally. It showed me behind each illness there's a logic to be found, a deeper layer to be uncovered and healed. Zonder die ziekte was ik nooit het pad van bewustzijn opgegaan. Dan had ik ook mijn leven geleefd zoals je opgevoed. Je gaat gewoon mee dan in de stroom van iedereen. En nu moest ik het toch anders aanpakken, omdat ik het niet kon.